Justitie eist 2,5 jaar cel voor dodelijke aanrijding in Vlissingen. Het is woensdag 20 mei. Dit is Zeeland Nu. 38-jarige Pool voor de rechter. Toch geen noodtoiletten bij duinovergangen. En internationaal onderzoek geeft vissers weer hoop. Dag dames en heren. Een 38-jarige man uit Polen moet 2,5 jaar de cel in en raakt ook 5 jaar zijn rijbewijs kwijt als het aan justitie ligt. Hij zou een 24-jarige fietser in de Zottegenstraat in Vlissingen hebben doodgereden tijdens de nieuwjaarsnacht van 2018 op 2019. Vandaag diende de zaak voor de rechtbank. Het is net een paar uur 2019 als een fietser op de hoek van de Koudekerkseweg en de Zottegenstraat door een auto wordt aangereden. De 24-jarige man raakt zwaar gewond en wordt naar het ziekenhuis gebracht. Daar overlijdt hij. De automobilist rijdt door na het ongeluk, maar vliegt 2 kilometer verder uit de bocht op de burgemeester van Wolderenlaan. Hij zou in zijn onverzekerde en ongekeurde auto veel te hard hebben gereden. Tijdens de rechtszaak van vandaag werd niet helemaal duidelijk of de Pool nou daadwerkelijk had gereden en of hij verantwoordelijk is voor de aanrijding met de fietser. Hij zegt zelf dat hij niet gereden heeft, maar de officier van justitie is er wel van overtuigd en eiste daarom ook 2,5 jaar cel en 5 jaar rijontzegging. De ouders waren ook aanwezig en lazen een slachtofferverklaring voor, waarbij zij vooral op het verantwoordelijkheidsgevoel van de man ingingen. De man antwoordde erop dat hij vindt dat hij zichzelf in de spiegel aan kan kijken en dat hij door God beschermd wordt. De moeder verliet daarop geëmotioneerd de zaal. Op 10 juni is de uitspraak. Als je corona hebt gehad of zelfs daarvoor in het ziekenhuis hebt gelegen, is het geen kwestie van een weekje opknappen en weer aan de slag. Dat wordt steeds duidelijker. Sommige patiënten zullen maanden moeten revalideren. Het is inspannend, maar het bevalt me heel goed. Omdat je weet dat je bezig bent aan een stukje herstel. Dat herstel gaat nog maanden duren, want 3 weken in bed met corona is slopend. Ik heb 8 dagen lang boven de 39 graden koorts gehad, dag en nacht. Het was echt een rampenplan. Dat ik dacht, nou ik ga mijn laatste dag in of zo. Je had niks, geen kracht meer. Je had gewoon de kracht niet meer om te hoesten. Dat kende ik niet, maar dat je gewoon op bent, niks meer bent. Als je een week in bed ligt, hoeveel spieren verlies je dan? Ja, dat zal om en bij de kilo zijn, denk ik. 1 kilo per week? 1 kilo per week, ja. Dat is eigenlijk best wel veel. Ook gezien dat je dat toch wel 3 tot 6 maanden nodig hebt om dat eigenlijk weer terug opnieuw op te bouwen. Frans van Blois verloor meer dan 5 kilo in 3 weken. En dus wordt er getraind. Zoveel als mogelijk dan. Het liefst de voeten eraf halen, dan kun je de benen even laten ontspannen. En dat is het moeilijke, dat wil je eigenlijk niet. Nou, lichter. Denkt u dat u weer helemaal de oude gaat worden? Weet ik niet. Dus je kunt niet in de toekomst kijken, alles is nieuw, zegt de huisarts ook. Trek er maar 3 maanden vooruit en dan kijken we weer eens verder hoe de vlag erbij hangt. En aangeschoven is collega Jannes Goedbloed, want er is meer coronanieuws. Jannes, we hebben natuurlijk gisteravond allemaal naar Rutte weer gekeken. Middelbare scholen gaan definitief weer gedeeltelijk open. Maar de boodschap was dat scholen dan zelf voor het vervoer moeten gaan zorgen? Klopt, ja. De scholieren die mogen dus niet met het openbaar vervoer. Rutte zei gisteravond dat de scholen het allemaal zelf moeten gaan regelen. En de middelbare scholen in Zeeland die schrokken zich natuurlijk een hoedje. En die gingen vandaag meteen in crisisberaad. Het was in het begin even schrikken, want even ontstond de indruk van scholen, jullie moeten dat zelf gaan organiseren. Ja, en toen krabde iedereen zich wel even achter de oren van oei, wat krijgen we nu er nog eens extra bij op ons bordje? Even paniek? Even paniek. Dat merkte je aan het mailverkeer, aan het appverkeer, wat we natuurlijk onderling hebben, ook op landelijk niveau. Van wat betekent dit precies? En de scholen gaan nu samen met de Stichting Leerlingenvervoer een plan maken hoe die scholieren over 2 weken toch met de bus naar school kunnen. Dat is afwachten. Onduidelijkheid is er ook over die wc's op het strand. Hè? Want morgen stranddag natuurlijk, maar hoe zit het nou? Ja, het wordt prachtig weer, maar gisteren nog meldde de veiligheidsregio dat bij de duinovergangen noodtoiletten zouden gaan komen. Omdat de strandtenten nog dicht zijn, dus mensen daar niet van de wc's gebruik kunnen maken. Maar het blijkt allemaal te gaan om deze openbare toiletten die er al staan. Dus geen noodtoiletten, nieuwe
introducties die er komen. En deze openbare toiletten die zijn nu nog op slot, maar ze worden weer in gebruik genomen. Het gebeurt morgen, is de laatste informatie. Maar het is natuurlijk wel zo dat je deze toiletten niet bij iedere duinovergang vindt. Dus bij hoge nood zit er soms niets anders op dan toch een duik in de zee. Ja, in toch nog een hele koude zee. En dan, Jannes, is er nog een heel opmerkelijk bericht over een mogelijk verband tussen corona en roken. Ja, er is een onderzoek verschenen in het Britse wetenschappelijke tijdschrift The Lancet. En daaruit blijkt dat rokers minder vaak worden besmet met corona. En de onderzoekers denken dat het komt doordat nicotine zich hecht aan bepaalde receptoren die het virus ook nodig heeft om je cellen binnen te dringen. Eindelijk dus eens een keertje goed nieuws voor de rokers. Wij kennen ook helemaal niemand die een coronavirus heeft terwijl ze roken. Verbaast u dat? Nou, echt verbazen niet. Want mensen die roken zijn ook bijna nooit verkouden. Ik mag het afkloppen, maar ik heb zelf nog nooit de griep gehad. En ik rook al van mijn 14e of zo. Wel ook nog een kanttekening, want rokers die het coronavirus wel oplopen, die hebben dan wel weer meer kansen om daarmee op de IC te belanden. Dus met z'n allen sigaretten, sigaren en de pijptabak, dat is ook weer niet helemaal de oplossing. Het middel is erger dan de kwaal misschien wel. Ja, misschien wel. Dit en meer coronanieuws vind je op omroepzeeland.nl. Jannes, dankjewel. Er lijkt weer een beetje hoop te gloren voor de pulskorvissers. Want pulsvissen zou minder schadelijk, dus beter zijn voor de natuur dan de traditionele manier van vissen. Dat stelt de belangrijkste internationale wetenschappelijke organisatie op visserijgebied, de ICES. Nederland had het instituut om advies gevraagd omdat Nederlandse en ook Zeeuwse vissers flink hebben geïnvesteerd in pulsvissen. De pulskor schrikt vissen met kleine elektrische schokjes uit de zeebodem op, waarbij de netten dus niet meer direct over de bodem slepen. Op dit moment geldt een Europees verbod op de pulskor, maar eind dit jaar volgt een evaluatie waarbij het ICES-advies een rol gaat spelen. Maak van het Grevelingenmeer internationale topnatuur. Dat zeggen de provincie Zeeland, de gemeentes Schouwen-Duiveland en Goeree-Overflakkee, Rijkswaterstaat en ook Staatsbosbeheer. Zij willen samen 8,4 miljoen euro uittrekken om die topnatuur te creëren. Door onder meer het getij weer terug te brengen in het Grevelingenmeer. Want nu is dat Grevelingenmeer nagenoeg afgesloten van de Noordzee, waardoor er geen getij en dus ook weinig leven meer in zit. Naast het terugbrengen van het getij moet natuureducatie versterkt worden en moeten ook broedvogels en vissen een betere leefomgeving krijgen in het meer. En dat biedt dan weer mogelijkheden voor toeristen door aanvullend beter openbaar vervoer en ook meer camperplaatsen. Maar er blijft ook plaats voor visserij op de Grevelingen, zeggen alle betrokken partijen. 3 generaties vrouwen uit 1 familie die werken voor dezelfde uitvaartonderneming. Het klinkt uniek, maar dat is het geval bij uitvaartcentrum Overtoom Groen in Vlissingen. Ik ben Joke. Ik werk hier 15 jaar en ik werk hier als uitvaartleider. Ik ben Nicole van Luik. Ik ben sinds 5 jaar werkzaam in de uitvaartbranche en ik begeleid uitvaarten. En daarnaast ben ik verantwoordelijk voor de bedrijfsvoering. Ik ben Roseline. Ik werk nu 1 jaar in de uitvaartbranche en ik ben algemeen medewerker. Bij de vrouwen van deze familie lijkt de uitvaartzorg in de genen te zitten. Het begon allemaal met Joke. Ik heb altijd gewerkt als verpleegkundige en heb het aangedurfd om toch de overstap te maken naar de uitvaartzorg. In het ziekenhuis ben je natuurlijk ook heel nauw betrokken bij dood en leven. En zeker het stukje stervensbegeleiding heeft altijd mijn interesse ook in het ziekenhuis gehad. En haar enthousiaste verhalen hebben mij aangestoken. En zo'n 5 jaar geleden heb ik zelf ook de overstap gemaakt naar de uitvaartbranche. Ik moest eigenlijk voor school een maatschappelijk stage doen. En al snel had ik besloten dat ik dat dan toch graag bij mijn moeder wilde doen. En ja, zo ben ik er eigenlijk ingerold. Ik vond het gewoon heel leuk. Deze oma, moeder en dochter zien elkaar dus niet alleen privé, maar ook op het werk. En dat is volgens hen geen enkel probleem. Ja, dat gaat prima. 1 familie. Omdat je veel bij elkaar bent en zo intensief met elkaar werkt, heb je natuurlijk af en toe wel eens dat je denkt van, oh ja, nou hebben we dat weer. Maar ik denk juist omdat je elkaar zo goed kent en ook zo goed het belang weet van het werk dat je hier samen doet, dat je daar met elkaar gewoon ook wat makkelijker ook weer uitkomt en weer verder gaat. Hoe lang deze 3 generaties nog samen blijven werken hangt vooral af van de mater familias en van de jongste telg van de familie. Ik vind in dit vak die leeftijd eigenlijk
onbelangrijk, omdat zolang je met passie en energie je werk kan blijven doen, dan kan je gewoon doorgaan en dan komt er wel een moment waarop je zelf zegt van, ach, nu is het goed geweest. Ik ga volgend jaar rechten studeren in Leiden, maar ik blijf dan wel hier wonen. En ik wil hier nog wel zoveel mogelijk blijven werken, want ik denk dat het toch veel ervaring oplevert. Maar gaan we jou later dan zien in een uitvaartcentrum of in de rechtszaal? Dat weet ik eigenlijk nog niet zo goed. We gaan het zien. Een zonnige en droge dag opnieuw met een paar wolkenvelden. De ooievaars en een jongen die koesteren zich hier in de zon. Morgen wordt het warm met maxima van 22 tot 27 graden. En aan het eind van de dag en ook de komende dagen daarna is er toch kans op buien. Zometeen dan zijn we weer op de werf bij Amos in Vlissingen, waarvan die super deluxe miljoenenjachten worden gebouwd. Op mijn 11e jaar ben ik ooit een keer op een doop geweest van de Carakas. Dat was een boot die lag in de helling hier in Vlissingen. En we gingen daar met de lagere school naartoe. En dat was toen een open dag. En dat was voor mij zo indrukwekkend dat ik toen al wist van nou, ik ga naar de Schelde. Ja, dat dus zometeen. En tot zover deze Zeeland Nu vandaag. Heel graag tot morgen.